beste kijkers van Omroep ZVL. We zijn op dit moment bij de Dijken- en Krekenrally. Nou, we gaan eens kijken wat deze automobilisten er allemaal van bakken. Nou, dames, wat zien jullie er hartstikke mooi uit. En dan moet ik zeggen, jullie allemaal van die papieren bij. Wat doen jullie? Wij kijken naar de deelnemers. Die moeten matchen met het bouwjaar van de auto. Dus het is wenselijk dat ze kleding aantrekken die dus in het bouwjaar van de auto matcht. En er is een prijs voor. En hoe gaat dat in zijn werk? Jullie doen allemaal afzonderlijk punten geven. En dan daarna even rond de tafel en even knokken wie eruit komt als winnaar? Ja, dat klopt. Dan gaan we vergelijken van wat komt het beste uit de bus. Nou, dames, ik zeg doe je best en maak er ook een hele gezellige dag van, want dat is eigenlijk het leukste. Je moet toch even uitleggen wat een Matisse is. Matisse, dat is een Frans automerk. En dit is een auto uit 1928, 6-cilinder. We hebben wel een paar koelingsprobleempjes, want die heeft thermosifon, dus er zit geen waterpomp op die auto. Dus die moet door de rijwind, koelt die. En als je stilstaat, wordt het water ook eigenlijk niet gedwongen door de radiateur. Dat gaat gewoon op temperatuur, zeg maar, natuurlijke circulatie. Het kan nog zijn dat je onderweg gewoon maar water erover moet kieperen. Ja, dat hebben we ook bij. Dus ik heb er overal niet voor niks aan. Je zat er af en toe iets aan moeten doen. Okay. Ja. Ik zou zeggen, heel veel succes vandaag, hè? Ik vind dit wel een hele mooie auto. Ja, vinden we zelf ook. En wat voor soort auto is het? Een merk? Het is een MG. Kun je iets vertellen over die auto? Heb je hem gekocht? Heb je hem zo zelf opgeknapt? Of? Nee, hij is gekocht en hij is jaren ook in bezit geweest van Austin Lyon en van Jan Pladet. Dus hij is altijd hier in de regio geweest en nu hebben wij hem. Oké. Nou ja, ik wens jullie een hartstikke fijne dag vandaag. Dank je. Dank je. Het weer zit in ieder geval mee, hè? Ja, zeker. Oké. Maak er een mooie dag van. Dank je. Dames, wat zien jullie er mooi uit? Nou, dankjewel. Is het een bepaalde stijl, een bepaald jaartal? Of? Jaren 70. 1974. Ja. Ook 74? Ja, allemaal 74. Ja. Daar is de auto. En jullie gaan met z'n drietjes? Wij gaan met z'n drietjes, ja. Linda is de navigeerder en Nathalie rijdt en ik mag op de achterbank. En wat is jouw taak? De verzorgen. Oké, af en toe eens een dropje geven. En zo even als scheidsrechter ertussen als het niet lukt? Ja, ook dat, inderdaad. De rust bewaren. Ik vind het hartstikke leuk. Ja. Nou, dan zou ik zeggen voor jullie een fijne dag en kom gezond dankjewel. en goed terug op de rustplaats en de eindstap. Dankjewel, we gaan er een mooie dag van maken. Heren, welkom. Welcome. Yes, welkom. Welkom in Hulst. Yeah, it's great to be here. It's very great. Very nice people. Very nice. What are you doing? What are you doing here? We are here in behalf of our chef Donald J. Trump. And he's wanted to build a resort here. Okay. A Trump resort. In Walsorden. What? In Walsorden. Maybe. We will look. South Vlaanderen, but Trump likes the province. Yes. It is Great making province. great again. Great province. And he says, make Zeeland great again. Yes, make Zeeland great again. Yes. Oké. Wat hebben we hier staan? Dit is een 356 Speedster. Het is wel een nagebouwde, want ik vind replica een beetje vuil woord. Dus ja, heel veel fun. Is het de eerste keer dat je meedoet? Of, Dit is nou de derde keer, dus maar altijd even leuk. ja? En al een keer gewonnen? Dan nog niet. Wel het best gekleed toen, maar
Nou, Maar niet voor de echt... die ziet er echt ziek uit. En wat voor jaartal was het ook alweer? Of zei je dat? 56. 56. En dat is Ja. de kleding Ja. van 56. Ja. Oké, en het zomertenue. Ja, zo moet het nu, hè? Nou, ik zou zeggen, een fijne dag nog. Geniet ervan. Mooi weer, dus kan niet kapot. Ja, het kan niet kapot. Super. Dankjewel. Dames. Mevrouw. Zie je het zitten? Altijd. Ja? Altijd. Ja, we hebben er zin in. Ja? Een goede voorbereiding, zeggen ze toch, is het halve werk, hè? Ja. Dat klopt, maar jullie zijn aan het... Ja, dat doet nog even. Hoeveel doen er eigenlijk mee? Want dat weet ik niet. 100 auto's, hè? Het was Ietsje meer, volgens mij 103 of zo, dacht ik. Ja. Ja. Nou, dan zijn jullie pas bij een uurtje aan de beurt, denk ik. Ja, klopt. 10 over 11. 10 over 11, exact. Ja. Nou, ik zou zeggen, heel veel succes. Je hebt nog even ter voorbereiding, dus... Daarom, hè? Komt Tijd goed. is een er mooie dag. Nou ja, je bent een keer mee weg, hè? We hebben er heel veel zin in. Ja. Veel plezier, hè? Dankjewel, van hetzelfde. Heel veel succes, hè? Dank je. Ja? Ja. Heb je er zin in? Ja, hartstikke. Je ziet er wel fleurig uit, hè? Ja, dank je. Ja. Jaren 80, hè? Dus joggies pakken en felle kleuren. Oké. Super, nou, doe je best. Oké, doei. Nee, het is heel gezellig. Ja, we houden ons gemak. Een leuke route. Ja, tot nu toe wel, maar we zijn net vertrokken. En nu al fout. Ja. We zaten in de rotte bij Hennenstraat al fout. Ja, we wilden naar huis. Ja. Oké. Houd de hoed, hè? Die is wel leuk. Nou, daar komt er even een AGC'tje. Ja, inderdaad. Oh, de stuur zit aan de andere kant. Niet op ja, gaat goed. Ja, Ja, we zitten nog op de route, hè, want jullie staan hier. ja, maar inderdaad, er waren al fout gereden, dat maakt niet uit. Oh ja, dat snap ik. Het is Ja? anders dan andere jaren, dus dat is wel leuk, hè? Nou, veel plezier en goede reis, hè? Ja. Dag. Nee, dat kost geen tijd, want jullie zijn, die waren misgereden. Dus wat dat betreft, gaat het goed? Ja, het gaat heel goed. Ja? We hebben nog helemaal niet misgereden. Goed, hè? Oh, oké, super, Denken we. Super. Denken we. En je nog geen ruzie gehad onderweg? Ook nog niet? Jawel, maar wel altijd ruzie. Dus. Nou, dus ook zeggen, lekker verder. Goeie reis en... Prima, dankjewel. Hè. Doei, doei. Ja, nou, kijk. We moeten door. Nee. Gaat het goed? Gaat het goed? Nou, we waren slecht begonnen. Ja. Tetteren net tetteren. En zwaaien. En zwaaien naar iedereen. Rijd dan maar gelijk door. Succes. Doei. Hier nog iemand. Hoe gaat het? Prima. Prima begin. Ja? Ja hoor. Ja, niet getetterd, want daarvoor die Ja, dames, die waren aan het tetteren. dat doen we altijd tetteren, maar een beetje tussendoor. Oké. Nou, succes dan nog. Dankjewel. Goeie reis. Dank u. Oké. Hallo, gaat goed? Goedemorgen, ja hoor. Ja? Ja, zeker. Nog niet verkeerd gereden? Nee, dat zou gek zijn, hè, nu al? Ja, nu al. Nou, je bent, ik heb er al zeker al een stuk of 6 gehoord die verkeerd hadden gereden. Oei, nee, wij gelukkig niet. Gelukkig niet. Nee. Nou, veel succes dan. Dankjewel. Goeie reis. Dank u. Oh.
Hallo, hallo. En hoe gaat het hier? Ja, goed hè, we zitten nog goed op de route. Dus, Weet je zeker? Ja, ik weet Als zeker. jullie hier staan, zitten we altijd goed. Ja, klopt. Maar we hebben er al een paar gehad die gewoon vreselijk mis hadden gereden. Oh ja, toch? Wij nog niet, wij gaan nog goed. Jullie gaan nog goed? En we hebben alle letters opgeraapt die we zagen. Ja. Hou ze maar even op, ze willen winnen. Je gaan door. Een voor die navigator bij je hand, hè? Ja, dat zie je wel, hè? We moeten echt door, want we moeten echt winnen. Kom op. Oké, veel succes verder. Doei, goeie reis. Nou, we denken dat we op dit moment de meeste auto's al gezien hebben. In ieder geval gepasseerd hebben. Dus nou, die gaan naar de volgende stopplaats. En wij gaan er even tussenuit. Tot de volgende keer.